podium vol in Zittert sting op 7 februari allemaal in het teken van de vastelavond. Maar dan net even anders. Tijdens de derde editie van Vrunj van Vastelavond Live werden bekende vastelavondsliedjes gemixt met rock, pop, disco en zelfs opera. Meer dan 50 liedjes live gezongen door regionale artiesten maken dit tot een verrassende vastelavond. We zijn uitgenodigd om mee te doen aan de Vrienden van de Vastelavond. En daar hebben we eens een keer met een paar man over gehad. Nou, die uitnodiging en wie gaan we dat aanvliegen? En dan vonden we het wel heel erg chic om met Borushko hier aan mee te doen inderdaad. We waren heel dankbaar voor de uitnodiging. Met wat voor een gevoel ga je dadelijk de bühne op? We hebben gisteren een hele fijne doorloop gehad, dus ik ga echt met een super gerust gevoel de bühne op. Het was nog een beetje spannend of dat allemaal wat zou passen. Allemaal met een big band en Borushko, ja, is ook met 10 man vandaag. Dus maar het past allemaal en het wordt een geweldig feestje. Wie is het om samen met andere artiesten en met een big band op de bühne te staan? Dat is fantastisch. En dan kregen we eigenlijk niet zo dik de kans voor. Misschien wel met andere artiesten, dat deed ze misschien spannend. Maar met zo'n big band, ja, dat is een cadeautje. Vind ik echt om dan, ik zit niet in een band, maar om dan zo in één keer als cadeautje te krijgen dat ze met een live band en dan van dat niveau mag spelen op een bühne wie dit, ja, dat is, vind ik echt een cadeau. Ik ben alleen, zo zonder Wat maakt het anders, zo'n vastelavond show op deze manier? Nou, het is de variëteit. Er zitten genoeg vastelavondsliedjes in met een ander jasje, ander muzikaal begeleid. Maar ook de bestaande popnummers of de evergreens, wat geen vastelavondsnummers zijn. Daar is een Zittische tekst op gemaakt, waar een hele hoop humor in zit wat met het Zittische te maken heeft. Onderwegs een bakje op, laat maar liever dan. Maskers met een halloze weg niks. Want een glasje eieren, verkopen zijn ik al. Ik denk die stap zich één keer zo de fiets. Dan onder door het glas mogen dit de stukje door. Toen zo ik was dat er op de laatste was. En hou zo soms kennen zien. Ik ga er al de wegen geven. Je hebt het grootste gedeelte van de teksten met geschreven. Hoe houd je rekening met het schrijven van die teksten? Nou, soms maakt het vooral humoristisch zijn en soms moet het een verhaal zijn. We hebben vanavond bijvoorbeeld een heel apart optreden van Peter Surkes met zijn dochter. En die zingen een liedje waarin eigenlijk het verhaal van vastelavond werd verteld. Ja, dan is het allemaal wat serieuzer. Maar Jenske zingt straks Confetti in mijn beer op een Italiaans operanummer. En dat is ook vastelavond. Het zijn heel veel nummers, hè? Waar haal je de inspiratie vandaan? Ja, klinkt misschien wat simpel, maar het meeste komt toch gewoon van de straat. Oren ophouden, kijken wat er allemaal in de geer gebeurt en dan de humor ligt op straat. Maar dat moet ook allemaal in de liedjes passen, hè? De teksten en de lijnen en dergelijke. Duurt dat lang voordat je zo'n liedje bijeen hebt? Soms is het een worsteling. Als ze zeggen van het moet op dat of dat liedje zijn, ja, dan is het soms echt passen en meten van wie kom ik toch mijn verhaal in kwijt. En soms is een nummer er binnen 2 minuten. Dus het is heel verschillend. Ga je vanavond met de pap zingen? Wat is dat voor dich?
Dat betekent heel veel. Ik doe het ook vooral om de reden om samen een mooi nummer te zingen. En ik ben sowieso van Sittard en hou ook heel erg van de vastelavond. Dus heel fijn, ja. En wat gaat je zingen? Vivo Palais. En dan natuurlijk een Zitterse tekst op. De beste aan, stap in de masker, die kan gaan. Slag, maak alle gekken lachen. Dit jaar gaan we weer samen La Donne Immobile zingen. Dat is eigenlijk een stuk voor in het tenor, maar nu zingen we het als een duet met een Limburgse tekst erbij. En dat gaat net wie vorig jaar heel chic waren, denk ik. Ja. En wie is het Anges dan Anges om in de dialectse opera te zingen? Ja, dat is toch altijd even wennen natuurlijk, om dan weer de nieuwe tekst zo te brengen. Vooral het Italiaans is natuurlijk wel een uitgesproken taal om opera-achtige dingen op te zingen. Dus het is wel even aanpassen, maar uiteindelijk komt het goed. De Italiaanse taal is een zingende taal. Maar het Zittisch dialect is eigenlijk ook een zingende taal dan. Ja, het verbaast me eigenlijk wie goed het allemaal klinkt op de tekst en op de melodie. Dus ik ben heel blij met de nummerkeuze ook. En ook het stuk wat ik alleen ga zingen. Dat is ja, ook een feestnummer, dus dat wordt, ik hoop, een heel mooi feestje dadelijk. Wat wil je brengen? Kent je ook met zingen? Goed met zingen, meisje, ben ik dat gewoon. Zingsruiken nummers, AC/DC. Waarom heb je daarvoor gekozen? Omdat dat muziek is waar ik zelf graag luister. Dus dan krijg je dat al gauw. Ik denk dat het ook redelijk goed bij mijn stempas. Ik kan vooral niet al te hoog zingen. Dat is niet dat ik besteed. Dus dat laat ik heel graag hangen over. Ja. Wat deed het met je als het publiek met je metzingt? Ja, dat is te gek. Dat is het leukste wat ze kent hebben. Ja, absoluut. Dat is net opgetraaid met Ik ben wie doe, maar dan in het dialect natuurlijk. Wie was het? Ja, super chic. Ik heb dat liedje vorig jaar ook al gedaan. En dan merk je toch wel dat ze door lekker de respons van het publiek met kregen. Dus heel leuk, ja. Iedereen wou ook met het zingen. Hè? Die melodie klinkt natuurlijk lekker. De tekst die is leuk. Dadelijk ga je ze weer zingen. Wat ga je ze dan doen? Dan gewoon nog een Limburgstalige bewerking op Mamma Mia van ABBA doen. Dus ook weer heel feestelijk. En ook bekend in het geheur bij de Lu. Het is Anges als Anges of blijft het toch in die eigen comfortzone? Ik moet zeggen dat de liedjes die ik heb gekregen wel heel erg in mijn comfortzone liggen. Dus het liet me zeker leuk om ook eens wat Anges te doen, maar maak het niet minder leuk natuurlijk. Oh, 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 Mamma Mia, met gebeurt met mij. My, het is zo goed zo zinloos. Mamma Mia, net zo jedes keer. My, wie komt ik van dit los? Doe wat je hart gebroken en heb die kans gebroken. Nee, kom eens ik los van dit. Ik vind het een geweldig concept. Heel leuk opgezet, dus ik spreek me er enorm op. Andere keren ben ze met een goed gevoel naar huis gegaan. Kent ze dat omschrijven met wat voor een gevoel ze vanavond naar huis gaat? Ja, de avond is pas begonnen, hè, dus ik weet nog niet met welk gevoel dat ik naar huis ga. Maar ik denk een hartstikke voldaan gevoel met hartstikke leuke liedjes gehoord te hebben. En richtig verdig voor de kinderoptocht morgen. Kent ze wel eens met zingen? Nou, de melodieën zijn allemaal heel bekend. En het feit dat ze de songteksten erbij hebben is echt super. Ja.
Gaat het lastiger naarmate de avond vordert? Of juist makkelijker? Het gaat steeds makkelijker. Gewonnen melisches, wie veel een goed idee. Onder de klok, wie veel aan zee. In de zon of in de regen, of in winters in de sneeuw. We stroken hem maar af onder de klok, wie veel aan zee. Er vroeg zich af, je zou er echt wel komen. Ik vroeg zich af, kumperwaan of kumper.